Say cheese. Loser, double loser. Stai lo sempre Wacht. Wat? Je moet je oor opmaken. Kijk voor rondje. Echt nou voor u, hè? Ja? Je denkt je niet. Ja, slaap. Ah, ga ik maken, een grapje. Als je even een kap maakt. Ja, Kijk, ik zeg net dat het vroegspecieel. Oeh. Van blaf to oeh. Ja, ja. Ik laat Maar prik is op je oren. het blauw.